Het GCCA-plus-project voor klimaatadaptatie in Suriname, een samenwerking tussen de EU, UNDP en de Surinaamse regering, heeft de veerkracht tegen klimaatverandering versterkt. Tijdens de afsluitingsceremonie op 30 april werden verschillende resultaten gepresenteerd, waaronder training van districtscommissariaten in rampenplanning, installatie van hydro- en meteorologische instrumenten, herstel van natuurbeheer, gebouwen en monitoring van mangrovenbossen. Een volgend project is al in de planning, gericht op behoud van mangroven, veerkrachtversterking en capaciteitsopbouw. Minister Stephen McAndrew heeft op 30 april 2024 twee nieuwe pick-ups overhandigd aan de arbeidsinspectie na 15 jaar zonder nieuwe voertuigen te hebben gezeten. Het gebrek aan dienstvoertuigen vertraagde inspecties, vooral in de districten. Hoewel de twee nieuwe voertuigen niet genoeg zijn voor het hele land, gelooft de minister dat efficiënt gebruik de inspectiedoelen zal maximaliseren. Hofpresident Iwan Rasul Baks overhandigde op 30 april 2024 ter gelegenheid van het 155-jarig bestaan van het Hof van Justitie een jubileumboek aan regeringsleider Chandrika Prasad Santokhi. Het boek geeft een overzicht van de rechtspraak in Suriname sinds 1651, inclusief de oprichting van het Hof van Justitie in 1869. Rasul Baks benadrukte de betrokkenheid van president Santokhi bij het streven naar zelfstandigheid van de missie van het Hof. Santokhi waardeerde het onderzoek en beloofde zich er verder in te verdiepen.